Marco Vinovic, hoe anders voelt dit punt als afgelopen zaterdag? Ja, veel beter natuurlijk. Maar ik ben nog steeds niet blij met het punt. Ik wil altijd winnen, ik ben een winnaar, maar we hebben als groep gestreden en we hebben een goed punt te pakken. Ja, jullie kwamen snel in de eerste helft 1-0 achter. Is het een zaak om bij elkaar te blijven? Ja, zeker. En niet gelijk de tweede te krijgen. Ik denk dat we gestreden hebben daarvoor. Het was niet een makkelijke eerste helft. Maar ik ben blij dat we de tweede helft wel goed hebben kunnen oppakken en uiteindelijk de goal hebben kunnen scoren. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Ja, op het moment dat jullie aan de bal hadden, probeerden jullie ook lang aan de bal te blijven. Was dat ook waar jij belangrijk in was in het veld? Om de rust te bewaren, denk ik wel. Om de rust te bewaren en het voetbal vanuit achteruit in te brengen. Ik denk dat het ook goed gelukt is, dat we goed hebben gevoetbald. En nu is het zaak om vanuit daaruit nog verder kansen te creëren of gevaarlijker te worden, maar stap voor stap. Ja, stap voor stap. Merk je dat die ontwikkeling echt in het team zit? Zeker, ik denk dat we als een team ontwikkelen. Maar dat zag je ook vandaag, ook hoe we gestreden hebben, hoe we de corners hebben verdedigd en de vrije trappen. Dus er zit aardig wat progressie in. Ja, met corners en vrije trappen, dat was wel even een aandachtspuntje. Vind je dat het goed is gegaan vandaag? Ja, geen goal tegen toch? Precies. Fantastisch zelfs dan. Ja, daarom. Dus het kan snel gaan toch in een week? Zeker. Zo is dat. Betekent het voor de ploeg, dit vertrouwen? Dit was wel even lekker denk ik na afgelopen zaterdag toch? Zeker, maar ik denk dat we als ploeg sowieso wel vertrouwen hadden. Alleen dit is gewoon een extra boost. Maar ook gewoon een goede realiteit dat we weten wat ons te doen staat tegen elke ploeg en wat we neer moeten zetten. Dit is de standaard. Ja, even naar jouw persoonlijke eerste basisplek. Vanavond was ook wel lekker, denk ik, toch? Zeker, heerlijk. Ik ben er blij mee. Klasse.